Om kwartier uur komt de spielersbus van Sportclub Heerenveen aan in Oudegeer. Het plak dat Marco van Basten zijn debuut op de bank maatje. Van Basten had er nou een eerste trainingsweek op zitten en maakt het nog altijd een relaxte indruk. Maar één ding is oeral gelijk. Waar Van Basten er komt, oeral moet hij handtekenings uitdelen. Van Basten maakte in zijn eerste weken bij Sportclub Heerenveen een optoine indruk. En dat is ook erevoorzitter Riemer van der Velde net ontgien. Ik had het idee dat hij het wel heel leuk vindt om bij als trainer langs het veld te staan. En hij straalt een portie rust uit. En ik had het idee dat hij het heel leuk vindt in Friesland. Net sinds de 6 versterkings liep het Heerenveen er in vergelijking met vorig seizoen wist net sterker op worden. Dat komt vooral vanwege het voortgaan van de totale aanvalslinie. Topscorer Bas Dost is al fort. Oussama Assaidi is dicht bij een oergang naar Galatasaray. En de transfer van Luciano Narsing liep het een kwestie van tijd. Ja, hij heeft zijn voorkeur uitgegeven om in Nederland te blijven. Dus daar gaan we dan ook van uit dat het dan of Ajax of PSV wordt. Of misschien ook nog wel Heerenveen. En dus zit de telefoon zowat onder het eer van de directie versplakt. Op ziek naar nieuwe interessante spelers. Ja, wij willen absoluut aanvallend ook nog versterken en ook nog achterin. En als het kan ook nog op het middenveld. Tijdens de wedstrijd wordt duidelijk dat Louis van Gaal de nieuwe bondscoach wordt. Oud-bondscoach Marco van Basten is verrast door deze kar van het KNVB. Ik denk dat het ook op zich een goede keuze is, een ervaren trainer. Ik ben heel benieuwd. Ik ga ervan uit dat de jongens dat als prettig ervaren. Heerenveen wint uiteindelijk met 8-0. Maar de mooiste goal van dit seizoen die komt op naam van de jeugdspeler Hakim Ziyech.